Ik weet net hoe het jou vergeet, maar aan het begin van de simmer dan denk ik altijd, oh, zo'n hele lange simmer. Maar ja, dan is het ineens alweer de allerlaatste weken van Simmer in Friesland. Maar het goeie nieuws is, we gaan nog een hele week. Nog 4 hele dagen in 4 mooie Friese dorpen. En we beginnen je het in Oudebeeldziel. Hey Sietse. Ah, goeie. Dat is Sietse Keizer, die weet alles van Oudebeeldziel. Een soort van ontdekkingsreiziger door de skiernis. Want ja, dat dorp bestaat al honderden jaren en dan gaat in de oerlevering wel eens een verhaal verlen. Maar Sietse, wat hast u bijgelijks ontdekt hier? Nou, vooral het belang van de monniken voor deze streek. Voor het beeld, voor Oudeziel. Want ja, we staan hier op het dik. En deze dik heeft op zich al een hele geschiedenis. Die heeft in wezen de vorm ook van Oudeziel bepaald. Hoe dan? Nou, ja, je kunt het zelf in het dik wel zien. Het zit vol knikken. Hier ook al. Ja. En het was wel zo, bij elke stevige storm en een dikdeurbraak ontstond er een wiel. En dan moesten, ja, om die wiel moest er weer een naaie dik. Een wiel, een plassen met water waar Ja, weer een dik omheen moest. Precies. Dus elke keer dan weer er een oerstroming, Ja. moest er weer een dik omheen, Ja. weer een oerstroming, nou maar weer een dik. Ja. En zij is dat hele dorp zo... Ja, het is één grote slalom hier op het Ziel. Zo is het wel. En ja, het land is zelf ook door die monniken, eerst door de boeren, maar ook door de monniken, is het door die dieken beschermd. Vooral Seumers, vandaar ook Seumerdiek. En later is die Seumerdiek hier opgehoogd in 1505 en wordt het Oude Diek. Daarvoor waren de hele lengte waar Monnikendiek. Dus eigenlijk door die monniken en door deze dieken kan deze boer hier nog zien bieden. Hè? Ja, zeker. En nou we hebben hier ook nog steeds te eten. Vroeger al en nou ook nog steeds, ja. De monniken hebben hier van een nood een deugd gemaakt. Want er ontstond hier een gat bij een storm. En ze hebben van dat gat hij een bouwput gemaakt en hij is een haven aanlooid. En die haven wordt ook skutsluis en dat was het middelpunt van de hele bedrijvigheid hier op Oudeziel. Al ik bedrijven eromheen, scheepvaart, jild. Ja, tegelwerk, een kalkoven en ze moesten ook via het wat vaak. En de oude dikste vaarten waren ook al belangrijke verbindingen. Dit is eigenlijk de verneemste inwoner ongeveer wel van Oudebeeldziel, of niet? Dit is Lietse man, Ja, maar eigenlijk zeker. een grote Lietse man. Ja, dus hij is heel beroemd geworden, hè. Dus in lengte als het ware. Hij was heel creatief ook met zingen, acrobatiek heeft hij leerd. En Maar hij is eigenlijk door zijn Lietse lengte, is hij de hele wereld doorgegaan. Ja, zeker. Als de kleinste man van de wereld op een gegeven moment. Hij trad ook op met een hele lange Chinees, de grootste man van de wereld. Prachtig mooi. En uiteindelijk komen mensen eigenlijk toch al weer waarom naar Oudebeeldziel. Want Joha in Delft studeert Ja. en ik ben ook weer waarom kan. Wat is dat dan bij dit dorp? Die is gezellig, noffelijk, een prachtig dorp. De vader nog in, zeg ik wel eens. Hè? Dit is jouw thuis. Ja, zeker. Nooit meer voort. Nee, nou ja, je weet nooit wat je komt vanzelf. Hè? Maar als moet je hier wegsjouwen. Ja. Nou, hoi, ik ben Auke van het Grauwe Peert in Oudeziel. Leukste kroeg van het beeld. En sinds Mensenheugen café op Oudeziel. En welkom, kom binnen. Dit is het café. Werd ook met begonnen dus. Hè. Zie je, het was vroeger wat kleiner. Toen was hier een grote gang, liep hier deur. En toen was dit was het café. Dit was alles. Ja, wat deze kroeg zo mooi maakt, is alles wel de entourage. Gewoon echt de sfeer die erin hangt. En de bedsteden, de balken. Ja, het ademt gewoon geschiedenis uit. En dat is prachtig.
Nou, hier ben we in een grote zaal. Dit was eerst een zaaltje, zeg maar, het was een sporthaltje, want er zaten alleen maar rutjes bovenin. En nou, dat hebben we helemaal verbouwd. En, want ik zei, het is het leukst als het dezelfde sfeer krijgt als de kroeg. Een beetje smoek. En dat er dus prot licht in komt. En dus we hebben de hele muur buiten sloopt. En dan hebben we allemaal dingen onder de balken gehad. En toen hebben we op de muren opgetrokken buiten en grote rutten erin. Ik ben overal wel geweest en ik vind het leuk dat het een beetje smoek is. Dus ik was in Engeland en daar hebben ze allemaal van het mooie behang aan de muur. En ik dacht, ik wil dat ook hebben. Ik wil ook zoiets hebben. Nou, en uiteindelijk na veel zoeken, want ik heb ook wel gehad, er zaten stofjes op plakt en zulke dingen. En dat is niet goed schoon te maken. En ik denk, weet je wat, toen kwam ik terug en dit is hartstikke mooi. Het is een soort vernielke schoonmaken, maar het heeft ook een hele ouderwetse uitstraling. Dus ik zei, dit vind ik mooi. De Tilburgse Simone van der Velde, die wen al jaren in Amsterdam, is kunstenares en reizen heel soort. En in een van die reizen kwam ze weer om en dacht ze, die drukte van de stad, ik had er mij hoorn. Ja, en voordat je het dan weet, zit je in een kerk in Oudebeeldsiel. Hoe dan? Hey Simone! Hallo! Eerste prangende vraag. Hoe komt iemand vanuit Amsterdam in een kerk in Oudebeeldsiel? Ja, funda. Ik heb een flinke zoekopdracht ingetypt met een grote ruimte voor een lage prijs. En ineens, boem, stond dit op mijn beeldscherm. En was het liefde op het eerste gezicht? Ja, ik heb wel het idee dat ik echt mijn paradijsje hier heb gevonden. Ja, dat kan ik begrijpen. Maar dan heb je zo'n kerk. Ja. Waar begin je dan? Nou ja, het stond natuurlijk nog vol met banken. Het was echt nog een kerk. En toen die banken er allemaal uit zijn gegaan, toen ben ik begonnen met witte, de muren. En nu knapte het eigenlijk meteen heel erg op. De grote verrassing was eigenlijk deze waterput. Ah, een waterput. Ja, de vloer ging eruit, want ik heb er een nieuwe vloer ingelegd. En toen ineens kwam ik dit tegen. Allemachtig. Dus ja, daar moet nog een... in de kerk ook, allemachtig. Ja, allemachtig. En daar moet nog een mooie glasplaat op komen. Maar ja, het is natuurlijk een prachtig pareltje. Is dit jouw werk? Ja, dit zijn de portretten die ik schilder. Dus ik ben eigenlijk portretschilder. En dit is het werk dat ik maak. Heel mooi. Dankjewel. En dit is misschien ook wel leuk om te vermelden. Ik hou heel erg van het hergebruiken van materialen. En deze lampen die heb ik recentelijk ontworpen. Dit zijn de oude vloerpanelen, voetpanelen van de vloerverwarming. Dat waren een soort stoofjes. En daar heb ik deze lampen bij ontworpen. Mooi. Ja, dankjewel. Nou zie ik, en dat moet ook bijna wel in zo'n grote ruimte, dat je overal hoekjes hebt gemaakt. Ja. Wat is nou van al die hoekjes jouw favoriete plek in deze kerk? Nou ja, toch wel die 2 stoeltjes die daar staan. Want ja, op een of andere manier kan ik nog steeds... Voor mij is het ook nog steeds zo bijzonder om hier te wonen. En dan, weet je, dan zit ik hier 's avonds met een wijntje erbij. En dan kijk ik naar, tot zover ik nu al ben gekomen. En dan ben ik eigenlijk heel trots. En blij. En terecht, volgens mij. Ja, dankjewel. We hadden deze zomer wel eens warmer hoor. Ik denk wel 20 graden warmer, maar dat maakt het niet. Het is lieke goed zomer in Friesland hier in Oudebeeldsiel. Morgen ben we in Oudeborn. Aan het kijkers.